Onder de klanken van het carillon van de Grote Kerk werd vrijdag de vlag gehesen op het Mgr. Gommelsplein. Het hoogste punt van het bouwproject Park Eind was namelijk bereikt. Op de begane grond zal hier het Venrays Museum onder de nieuwe naam Borggraafpaviljoen zich huisvesten. Voor initiatiefnemer Henk Raats was het hijsen van de vlaggen door gedeputeerde Patrick van der Broek en wethouder Jan Lonen een zeer bijzonder moment. Nou, dat voelt als een prestatie die we met z'n allen in jarenlange voorbereiding uiteindelijk geleverd hebben. En we zijn er heel blij mee dat we zover zijn met dit project. De eerste plannen voor het nieuwbouwproject werden al in de 80er jaren gesmeed. Ongeveer 35 jaar geleden toen is de grond gekocht, maar de echte voorbereiding voor dit project is ongeveer een jaar of 6, 7 geleden gestart. En we hebben dus 6, 7 jaar onderhandeld, gesproken, ontworpen, gekeken wat kan wel, wat kan niet. En nu zijn we zover. En met de vlag in top komt het moment van de oplevering steeds dichterbij. We zijn vorig jaar net voor de kerst gestart. En we hopen ook, en zo ligt de planning nu ook, dat we het voor de kerst opleveren, het project. We hebben altijd gezegd tegen de bewoners, je kunt hier de kerstboom zetten en dat maken we waar. Dus het museum levert het project op half december. Dan zal het museum nog ik schat een maand of 3 voorbereiding nodig hebben om het in te richten. We hopen toch medio volgend jaar dat we de opening van het museum hier hebben. Niet alleen voor Henk Raats was het een bijzondere middag. Ook voor Gerard de Beyer, initiatiefnemer van het Borggraafpaviljoen, werd het een onvergetelijke dag. Hij werd door wethouder Jan Lonen naar voren geroepen vanwege zijn rol in diverse maatschappelijke functies. Namens ons allen, maar ook namens de koning, zijn majesteit Willem-Alexander, die vond dat het meer dan voldoende is om jou te benoemen tot ridder